gemaakte appeltaart en we bakken koekjes, we bedienen hier ook. Oké. En wat is het nou voor een jong? Het is nu een nieuwjaarsbal. Ja, maar ik kan het tegen. Dat is de muziek, jongens. Ja, hij loopt vast. Ja. Maar je bent dus de DJ's? Officieel zijn wij Heb je twee. Oké. Maar hij schrijft de nummers weer even. Ja, ik heb een telefoon vol staan met muziek en daar staat altijd de nieuwste nummers in, dus schrijf ik het dan op. Ja. Oké. Dus hij komt alleen bij en de boel loopt vast? Ja. Ja. Leuk hoor. En dat blijft vast. Nou, even wachten Nou, jongens. moet jullie zelf maar een stukje zingen? Ja, Theo, jongens! Dat was het, Theo, Theo! Wacht, hij is al bijna klaar. Jammer. Wacht. Ja, wacht, het is niet te zien. Die jongens die letten de boel vast liggen, hè? Ja. En die kunnen niet dansen. Nee, die jongens kunnen niet dansen. Jongens zijn slecht. En wat ga je vanavond allemaal doen? Ik ga 5 keer kijken, misschien dat dansen en ga zo'n een kus geven en dan zoenen en dan is het klaar. Ja? Ja. Zoenen met Fijkje? Ja. Heb je alles met Fijkje gezoend? Nee. Dus vanavond gaat het gebeuren? Ja, gaat wel gebeuren. En weet Fijkje dat al? Ja, ik wel voor mij wel. Oké. Ja. Ik wil je kunnen even trouwen, of voor jou, maar misschien straks weer gaan zoenen. Oh, maar ik dacht dat jij met Mirte ging trouwen. Nee, ik ga met jou. Oh, ga ik met jou trouwen? Ik ga eerst met jou. Nou, ik zal erover nadenken. Ja, hij moet even nadenken, ja. De dag van de crisis. Toen hinderde Maas als jongen dat de bulg voortzakte van het schip. Maar ja, op zich kon hij nog net lang niet. En toen hinderde we maar besloten om de medisch in apart te zetten. En dan kwamen de medisch bij hem en toen hong er een kap en een poort uit. En toen heb ik een vinger even niet bij dienen en toen bleek het nog hard te leven. Dus toen hebben we het even mee ompield en dan kon ik het eruit krijgen. En dat wie het raam eerst en daarna het ooitje en dat weer goed. Wij zijn al heel betierd, want mid januari hebben we de eerste lam. En dit weer nou ja, de tweede week van december. Het het ik de kraaien mooi waar, want we hebben net echt winter gewoon. Nee, dit hebben we elke jaar, zo betiert. Maar dit schip, deze hebben we aangekocht. Bij een boer uit Welzipwaai. Want we hebben hier een zwart schip, hier in een keppel. En onze keppel die is, toen het zwart schip net tussen wie is ongevallen door een hond. En ik hier als jij dat er zwart schip tussen zit, dan wordt de keppel net meer ongevallen. En toen heb ik deze kocht op 10 augustus. Dus deze koeien dan eigenlijk nooit eerder langer jas. 10 januari en we weer nog 3 weken eerder. Dus hij is bij die orenboer al onder de raam weg. En is dit nou ook mooi? Dat vind ik prachtig, ja.
Ja. Ja, het een soort belangstelling van onze jongeren die hier op een zorgboerderij komen. Dus lampjes is altijd mooi. Ja, want dit is al bijzonder. Die lampjes op dit. Maar dit is ook nog een keer een heel bijzondere borkerij, heb ik begrepen. Ja. Dit is de werkplaats. We hebben werkstukjes maken voor de jongeren. Hier komen we in de muziekstudio. Nou, ben we in de kantine. Nou, dit is de trekker. We hebben ze al hier op trekker. De meeste jongeren vinden trekker hier heel mooi. Dan wisselen we de les, ik met jou. Ik ben bouwkundedocent. En het gaat me net helemaal net zin op die squallen. Dan wat ik verregen hier. En, toen heb ik wat ik daar bedacht, heb ik hier opzetten. Klap, klap. Hallo. We wonen in een bankje. Ja, nou, dat mag. Hoi. Hallo. En wat gebeurt hier nou? Damien is aan het natuurkunde scheikunde doen. Les. Voldoet het hier wat, Damien? Ja. Leuke opleiding? Ja. Zul die net langer storen. Succes. Ja, bedankt. Jo. Langzamerhand is het uitbreiden, dat er steeds meer jongeren bij kwamen. En toen bleek er een soort jongeren tussen te zitten die net met een opleiding volgen mij. En ze hadden al hier een licht autistische storing. Nou ja, ze zitten al in het autistisch spectrum. Nou, daar zijn we nou echt voor bezig om er nog van te zorgen dat die een diploma hebben kennen.